Ik dacht nooit aan morgen, vandaag was lang genoeg. Totdat ik jou zag en ik dacht een eenzaam morgen vroeg. Ik hield niet van de liefde, voor mij was er geen vrouw. Totdat ik jou zag en ik hield zomaar ineens van jou. Je hebt niet in de gaten wat je allemaal met me doet. Dat kun je ook niet weten. Ik heb je pas één keer ontmoet en toen heb je mij misschien niet eens gezien. Proost. Heeft Mark dit bedacht? Nee, hoezo? Het is nog niet zo raar dat ik jou voor een edertje uitnodig. Omdat ik het uitgemaakt heb met Mark. Wat? Echt definitief nu. Waarom? We zouden gaan trouwen en we zijn nog niet eens in ondertrouw. We zouden huizen gaan kijken. Hij zit met jullie in een of ander trainingskamp. We zouden zoveel. Ja, Mark is Mark. Daar kun je toch over praten? Ja, daar kan je inderdaad eindeloos over praten. En het verandert geen moer. Weet je wat ik het ergste vind? Hij gaat vader worden. En hij is... Wat knik je? Vreemd gegaan. Wist je dat? Nou ja, vreemd gaan is voor Mark eigenlijk gewoon... Gewoon gaan. Of laat ik het zo zeggen... Het zou voor Mark vreemd zijn als hij gewoon ging. Dus is hij eigenlijk wel vreemd gegaan. Jezus, praten alle hotelinkopers zo? Je kunt hem toch nog één kans geven. Bram, je begrijpt het gewoon niet. Dit is zo vernederend, uitgerekend voor een zwangere vrouw. Nou ja, je zit met z'n allen in zo'n bungalowtje. Drank, lol, je ontmoet een paar dames. Ik wil het natuurlijk niet goed praten van Mark, hoor, maar het stelde eigenlijk niet zoveel voor. Volgens mij was het alleen omdat ze de snelste was. Over wie heb jij het? Suzanne. Suzanne Heidema. Die sprintster uit de kernschaatsploeg. Over wie heb jij dan? De voetvrouw. Maar er was een donder, een bliksem, een slag toen ik je zag. Ik ben veranderd, een ander, sinds die ene lach. Ik geef me over, je hebt me, verzetten heeft geen zin. Ik ben veranderd, een ander, en dit is pas het begin. Want je hebt niet in de gaten, wat je allemaal met me doet. Hey Roos! Hey Roos! Laat hem maar opstappen. Als ik die lul nog één keer zie... Hallo, ik zoek Roos van der Meij. Als ik die smeer nog in mijn handen krijg. Kom, we gaan lekker weg, hè? Hey, hier dan. Roos van der Meij, ik heb hier een liefdesband met een boodschap. Er is hier iemand die wil jou iets vertellen. Hey, uitkijken, lul. Ja. Nee, niks. Ja. Excuses aan het meisje. Heb je geen manieren geleerd? Rustig aan, jongen. Moet je eens even leren. Sorry, Sas. Als ik jou zou vragen, drink jij wat van mij? Zou je dan lachen en blijft het daarbij? Ik moet het toch proberen, ik weet alleen niet hoe. Niet langer verlegen, ik wil, ik zal, ik ga naar je toe. Er was een donder, een bliksem, een slag toen ik je zag. Ik ben veranderd, een ander, sinds die ene lach. Ik geef me over, je hebt me, verzetten heeft geen zin. Ik ben veranderd, een ander, en dit is pas het begin. Want je hebt niet in de gaten, wat je allemaal met me doet. Dat kun je ook niet weten. Ik heb je pas één keer ontmoet. En toen heb je mij misschien, ja, heel misschien, niet eens gezien.